spanning aan de Oude Meerdijk. Voor FC Emmen tegen FC Groningen, de Hondsrug Derby. Groningen gaat de derde periode pakken, zoveel is wel zeker. Onze schild staat ze op te wachten, maar Groningen wil veel meer. Groningen op jacht naar directe promotie. Emmen jacht naar dat laatste play-off plekje. Hier komt misschien de schietkans voor Scholten, die kiest voor Schouten. Dan komt de voorzet nog wel en is daar de kans voor Van Hoeven. Emmen voor het eerst gevaarlijk. Corner ondertussen al genomen. Bernadou. De handen van Jurjes. Corner weggegeven. Ook nog. Ten koste van een hamstringblessure, zo lijkt het. Schouten gelijk naar zijn been grijpt. Die gaat gewisseld worden. Durf ik u wel vast te verklappen. Wel nog die corner natuurlijk voor Groningen. Ander gevolg van die actie van Schouten. Die bal blijft liggen. En is dat dan een overtreding? Nee. Zegt scheidsrechter Vos. Die bal blijft stil liggen daar bij Rente en Van Bergen. En dan laat Rente zich heel makkelijk vallen. Schouten er dus uit. Brouwer ze vervangen. Peersman en Rente natuurlijk weer mee. Daar is de kopbal van Van Bergen. En het doelpunt voor Groningen. Tom van Bergen. Veel corners in de openingsfase van deze wedstrijd voor beide ploegen. En hier knikt Van Bergen raak. Dus Valente en heel veel ruimte aan de andere kant bij Bakuna. Op weg naar 0-2. Bakuna, oh, mooi afgemaakt zeg. Iedereen vliegt hem om de nek. Leandro Bakuna. Een razendsnelle aanval van Groningen. Waarbij het open ligt aan de linkerkant van Emmen. Bakuna denkt niet na en jaagt hem in de kruising. Slegel. Door het midden. De voeten bij Duarte. Zo, daar moet Schreuders een tackle ontwijken. Dat lukt niet helemaal. En dus krijgt Dirk zijn geel. Voor deze vrij onbesuisde tackle. Duarte met een stuiterbal. En getikt door Oeslegel. Zo. Dit is niet zo lekker jagen van Peersman. Die gele kaart gelaten accepteert. Dat zegt ook wel iets over het gevaar van die tackle. Zweedse Van Hoeven. Om Emmen terug in de wedstrijd te brengen. De kopbal was van Van Hoeven. Vraag is of Emmen in deze fase op eigen kracht wat meer de bal en wat meer initiatief heeft dat Groningen toestaat. Dit is wel een goed balletje van Hardeveld, Bernadou. Terug naar Hardeveld. En dan de kopbal van Pauwels. Nou ja, kun je het wel echt de kopbal noemen. Bal richting Postema, weggekopt door Dirksen. Daar is wel Schreuders. Laat Smeets hem van zijn voet springen. Postema, Schreuders. Aangeraakt en bijna in de korte hoek. Door die aanraking Oeslegel verrast. Hubbink. Ja, is goed gegeven. Pauwels. Pauwels tegen Jurjes aan. Ineens was daar een momentje voor Emmen. Valente. Weg bij Kieftenbelt. Richting Postema. Postema krijgt hem nog binnen. Weer Romano Postema.
Zijn tiende in de laatste 6 wedstrijden. En hard op weg om zich nog serieus te gaan mengen in de topscorerstrijd in de keukenkampioendivisie. Brouwer. Daar is Konings. Krijgt dat bij Partizek. Nou, Partizek. Oeh, net naast. Omdat iemand van Groningen daar nog aan zit. En dan hadden die twee verse krachten bijna direct succes. Groningen komt op een doelsaldo van plus 35 nu. 63 punten. 2 meer dan Roda. Dat dus vanavond nog een inhaalwedstrijd te goed heeft. Dan hebben alle ploegen evenveel wedstrijden gespeeld. Valente, dat is een lekkere sleep. Valente tegen de Wierik aan. Mendes probeert het. Van Bergen legt af op Bakuna. Aas van Heijlen onderschept. Rui Mendes naar Emerand. Goeie bal van Emerand. Hoven uit de draai. Mooie sleek op. Hoven. Dat is een goede bal naar Valente. Valente die verdient met al die assists eigenlijk wel een doelpuntje voor hemzelf. Was hij ook wel naar op zoek. Hier gaat Konings. Daar is Partizek. Ja. Het is afgelopen in Emmen. Groningen wint met 3-0. Groningen wint voor de 6e keer op rij. Bij de terugkeer van Lukien. In wat toch een beetje zijn Emmen is. Maakt zijn ploeg geen fout. Pakt het de 3e periode. Dat was geen verrassing. Belangrijker vonden ze bij Groningen dat deze wedstrijd gewoon 3 punten zou opleveren. En dat gebeurt. Zij willen meer. Maar de periodetitel van de 3e periode, die hebben ze. Wouter Gudde overhandigt hem aan Bakuna. FC Groningen, winnaar van de 3e periode in de keukenkampioendivisie.